mijn leven lang gedroomd. Mezelf zorgvuldig klaargestoomd voor een dood, een einde in stijl. Heroïs groot, minzaam voor de bijl. Ik zeg maar wat, er is bijvoorbeeld een vrouw in nood, zinkend in de zee, de zielenpoot. Waar is mijn reddingsboot of nee? Ik red haar zo met de blote hand. Ik werp haar op het strand, maar helaas, ik blijf er zelf in. Ingehaald door bijvoorbeeld een haai met een enorme vin. Verschrikkelijk gebeten, in stukken gereten. Zo'n dood wil ik, het hele strand, wat zeg ik? Het hele land kreunt onder verbijstering en verdriet. Alleen omdat ik het leven liet, zo'n dood wil ik. Een echte dood, een dood om prat op te gaan, om stil bij te staan. Een legendarische dood, als Herman Brood, kop vooruit van het Hilton af. Eieren voor zijn geld, een briefje op de borst gespeld. Maak er een feest van daar beneden, groetjes uit de tuin van Eden. Dat is tenminste dood. Maar helaas, dromen is dwaas. Mijn einde was banaal, niks speciaal. Gewoon te veel gezopen. Ik kon nog amper lopen, toch nog achter het stuur gekropen. En plots, een boom op de baan, valt mijn auto aan. Een harde smak, het was gedaan voor mij. Simpelweg gedaan, voorbij, daar lig je dan. Je ziet jezelf van bovenuit, je toekomst tegen je eigen borst gestuit. Je hoofd verbrijzeld in de vooruit. Je lijf gemangeld in vervlogen staal. Je voet nog op het gaspedaal. Voor je weten wil. Voor wie het weten wil. Voor je weten wil. Voor wie het echt weten wil. Alles wat men zegt is waar. Alles wat ik nu ervaar klopt. Ik bedoel, als je leven stopt. Er is een tunnel, er is een wit licht. En dan, als een projectiel een bliksem schikt, schiet je razendsnel de leegte in. Je voelt geen vin, het voelt als een nieuw begin. Maar desalniettemin word je voor een troon gedropt. Ik zei het al, het klopt. Het klopt. De volgende. De volgende. Een lange rij pas gestorven zielen zij aan zij. De volgende. Dik, dun, zwart, blank, stap voor stap dichterbij. De volgende. Een man met een baard op een troon. Met een mantel en een gouden kroon op het hoofd. De volgende. De Heer zijn gelooft. Heb medelij. God, ik heb mijn best gedaan. Ik heb echt mijn best gedaan. Eigenlijk de hele tijd van meet af aan, simpelweg mijn best gedaan. Hoewel. Ik ben momentaan ook onderuit gegaan. Foute dingen gedaan. Gezopen en gebrald. En dan de boel verknald. Door zelfvoldaan vreemd te gaan. Gezwicht van mijn geslachtsorgaan, mijn liefste pijn gedaan en dan kapot gegaan van spijt. Gevallen op mijn blote knieën van de spijt, vol van ontevredenheid. De pedalen kwijt, bekend gestaan als slechte vriend, die schittert door afwezigheid. En tot overmaat van ramp, ik loop tegen uw ultieme lamp. Want geen haar op mijn vermoeide hoofd heeft ooit in uw bestaan geloofd. Ik heb u geschapen. Ik heb u bedacht. Ik heb u geschapen. Ik heb u bedacht. Ik heb u zo geschapen, opdat gij mij zou kunnen bedenken. Ik heb u zo bedacht, opdat gij mij zou kunnen scheppen. Ik heb u bedacht, in al uw luister, al uw pracht. Met mijn verbeeldingskracht. Omdat ik smacht, omdat ik troost verwacht. Omdat het moed vergt om op eigen kracht op te staan. Om telkens weer van vooraf aan je eigen weg te gaan. Daarom heb ik u bedacht. Ik heb u bedacht, omdat het comfortabel is te leunen. Blind te steunen op een macht die alles stuurt. Die als Big Brother door de wolken gluurt. Die kritisch denken dichtplamuurt. Daarom heb ik u bedacht. En als u het weten wil, als u het echt weten wil. Ik heb u slecht bedacht. Ik heb u slecht bedacht, want u hebt er niks van terecht gebracht. Er wordt in uw naam met man en macht gevochten. Hele legers afgeslacht. In uw naam wordt verkracht. Alleen ellende voortgebracht. U zaait tweedracht in het hart van de mens. Die als een domme kracht zijn ziel verpacht aan een spook, aan een droombeeld, een verzinsel. U bent een soort van Sinterklaas, een dwaas die als kromme haas van niks gebaart. Met leden ogen blind staart naar die arme mens die gedwongen wordt te vechten voor een minuscule kruimel van de taart. Ik heb u vogelvrij en dood verklaard. U krijgt een rode kaart, uw mening is geen cent meer waard. U wordt gefnuikt, uw aandeel duikt, uw naam misbruikt. Door meneer de president, dat ei. Meneer de president, die lakei voor het grote geld. Die misplaatste
held die puur op basis van oplichterij zijn soldaten de dood injaagt, onversaagd voor een schamele soldij. En zelf een stap opzij als het gevaar dreigt, de ene laffe daad naar de andere naar elkaar rijgt. Pure scheiterij en al dat soort smeerlapperij. In uw naam, in uw naam, in uw naam, in uw naam. En niet alleen hij, meneer Bush, ook de andere partij, de mannen met baarden fundamenteel. Ik heb het niet over Jan Pignoris of Corneel, ik heb het over hen die te ver gaan, enkel en alleen in naam van de Koran. Overtuigd zijn voor hun gelijk, ook zij zetten u in de zeik. U wordt gefnuikt, uw aandeel duikt, uw naam misbruikt door hen die als terrorist fungeren, blind geweld vereren, alle beschaving terug naar de oertijd katapulteren. Allemaal in uw naam, in uw naam, in uw naam, in uw besmeurde naam, in uw afgekeurde naam, in uw naam, in uw naam, in uw naam, in uw opgesoupeerde naam, in uw degradeerde naam, in uw naam, in uw naam, in uw naam, in uw naam, in uw, hoe heet u ook alweer naam? De volgende. De volgende. De volgende. Niks de volgende. Nooit meer de volgende. Wat hebt u toch met dat woord? De volgende, de volgende. Waar heb ik dat nog gehoord? Het is het favoriete woord van de tiran. Van de te machtige man. Het woord van hij die wikt en weegt. En alle tegenstand zonder scrupules achterloos van tafel veegt. De volgende, de volgende. Met alle respect. Maar u bent de volgende. Ik schuif u opzij. Gedaan met die alleenheerschappij, uw rol is uitgespeeld. De kaarten opnieuw gedeeld, u bent een fossiel, oud, vergeeld. Tijd voor een frisse wind. Tijd dat alles opnieuw begint, maar dan beter, sterker, op hoog niveau. Tijd voor een leider, comme il faut. Dus hier die mantel, hier die baard. Ik heb mezelf tot God verklaard. Ik draag de gouden kroon. Ik zit op de hoogste troon. Het voelt logisch, doodgewoon. Het voelt als mijn verdiende loon. Wie had ooit zoiets gedacht? Eindelijk de verbeelding aan de macht. Het mysterie tot de essentie teruggebracht. Het is buig uw hoofd allemaal. Val op uw knieën de hele zaal. Halleluja, richt uw blik hemelwaarts. Ik ben het, voornaam God. Familienaam Walschaerts. Zing, juich, wees blij. Sluit aan achteraan de rij. Laat u volledig gaan. De nieuwe Messias is opgestaan. De volgende.